Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems. En nu in de Limburgse Butercup Peter Vaassen uit Beegde, de Limburgs butenkampioen van 1994 al. En Peter verstijt de kunst en als zijn thema-rups werd hij er wel een mop over. Een humoristische, lopende encyclopedie dus. Hij is met zijn buut de gepensioneerde ASO, Peter Vaassen uit Beegde. Wat een knommel. Twee weken geleden dacht ik ga eens naar Heerlen, mijn geboortestad. Ik kom aanrijden, stuit aan een Duitser met een kapotte BMW. De rook komt uit de motorkap. En de Pruis wordt kwaad en sloeg op die motorkap. Die stamde tegen die bang. Ja, ik ben zo asociaal wie de neete. Ik denk, nu ga ik helpen. Ik ga naar de Pruis, ik zeg tegen de Pruis, is het kapot? Ja, zegt er, kapot hier, kapot daar. Ik zeg, kom in de auto, dan belt ze naar AWB. Wat, zegt er, als de telefoon in mijn auto? Ik zeg, ja, natuurlijk. Hij begint te bellen, ik zeg, ik wil toch wat drinken? Hast du ook in de bar in mijn auto? Zegt hij, ik zeg, ja, natuurlijk. Pilsje tap, bitteschön. Ik zeg, ook nog in een sigaret? Hast du ook in een rauchbar? Zegt hij. Ik zeg, joh, dikke sigaar in de bek. Toen ik ook nog zag, koek maar fernsehen. Ja, toen draaide hij door, hè. Dat houdt hij niet. De wagen wordt opgeslepen, zet einbouwen. Rauwbaar, drinkbaar, telefoon, verder radio. Jet. Je weet wie die Duitsers zijn. Ik kom vandaag weer naar Heerlen. Sta langs de kant van met mijn auto. En uit mijn auto komt er ook. Wem komt ik er langs rijden? De Pruis. Verrek, dat is de Hollander die mij geholpen had. Jetzt kan ik je ook helpen. Stap uit tegen op een raam. Hij zegt, kan ik je helpen? Zeg, flikker op, ik sta te douchen. Ja, maar daar ben ik eigenlijk gar niet voor gekomen. Ik ben gekomen om te praten over het pensioen. Ik ben gepensioneerd. Zijn er hier mensen die gepensioneerd zijn? Erg, hè? Erg. Eerlijk waar, wie de eerste keer dat pensioen kreeg, kreeg ik pien in de eerste 4 letters van dat woord. In de pensie, ja. En wie vult ze niet aan wie de laatste 3 letters van dat woord? Een oen, ja. Pensioen, flikker erop. Ik wil gaan en stoppen met werken. Dat wordt de enige plaats waar ik vandaag rustig kon slapen. En dan zei de ene, ja, maar dat krijg je al nog AOW. AOW, afgeschreven, opsodemieter weggejaagd, dat is het. AOW. Toen zei de ene, zeg, kun je dat ook in het Huilands vertellen? Dat versta ik het ook. Ik zeg, hoe komt toe in godsnaam vandaan? Ik kom van Heerlen af, zei hij. Ik zeg, Heerlen, dan kennen ze geen Limburgs en geen Nederlands praten. Jawel, zei hij. Ik zeg, flikker toch op. Als ik zeg, ik heb dich wel eens gezien, maar ik weet niet, we hebben ze bus toe. Ik heb jou dikker gezien, maar ik kan niet op je komen. Hij zegt, Nederlands is wel mooi in Heerlen. Ik zeg, noem ik eens 1 zin op, 1. Een mooie Nederlandse zin. Hij zegt, hij kroop op haar schoot en rustte uit. Ik zeg, noemt ze dat een mooie zin? Ik zeg, de was nog de komma vergeten. Hij kroop op haar, komma, schoot en rustte uit. Jij zegt er, je bent een ASO. Ik zeg, flikker op. Ja, en dat was ze toe zat, dan mocht ze niet meer gaan werken. Toen moest thuis blijven. En wem loopt zich daar in de weg? De vrouw, ja. Die is sinds de corona net een oud nachtkastje. De bovenste lijn krijgt ze niet toe en de onderste lijn gaat niet open. En maar commanderen, doch dit, pak vast, laat dat, kom hier. Daar was ze gek van, hè. Ik zeg, ik verveel me. Ja, zet ze gang tuinieren. Tuinieren. Ik kom zo dag in de tuin dat het onkruid nog niet meer durft te groeien. Ja, zegt ze, dan kan ze mij ook helpen. Ik zeg, te helpen, hoe met? Ja, met de toezaaien.
Zeg, we gaan even plannen om dat weg te doen. Ja, wat moest ze dan, hè? Toen loopt dat mens constant in de weg. Poetsen die, poetsen dat, poetsen dit. Ik denk met zwaard, toen bleef gewoon in bed. Yes, in bed. Ja, nee, Bios. Kom uit dat nest. Ik moet die poetsen. Sta op. Ik stond op. Ik loop naar de deur, zet het op de om. Keer om. Ik draai me goed, ik kom me weer in bed. Daar is ze weer. Kom uit dat bed, kom uit dat nest. Ik kleed me aan, gewoon de trap af. Hou ik toch de gulp niet toegemaakt? Dacht ze dat die van mij zet, die gulp staat open? Nee. Die graag sport staat nog open. Ik zeg, zie ze dan ook de Harley staan? Nee, zet ze wel in de fiets met twee leegbein. Ik denk, wat moest ze doen? Ik denk, zit ik op de bank? Ik ga op de bank zitten, een half uur later. Stang het op van die bank. Ik zeg, wat is nu alweer? Die voetslup. Ik zeg, hoe het doen, hoe van dat mijn voetslup? Nou, zegt ze, ik heb ze al een paar keer weer een snurken. Je wat moest ze dan, hè? Toen komt de zoon binnen. En zegt, heb je weer ruzie? Ik zeg, nee, pap zegt, kan ze me een plezier doen? Ik zeg, jong, wat wil ze? Hij zei, kan ze me een briefje van 100 euro wisselen voor 11 briefjes van Tian? Ik zeg, toen bedoelt ze toch zeker 10 briefjes van Tian? Ja, zegt er, dat doet ze me geen plezier. Hij zei, maar waarom heb je ruzie? Ik zeg, die moeder is jaloers, die moeder is dom. Wat jaloers? Ik zeg, die kijkt in mijn agenda. Ligt daar maar de kant, komt ze naar me toe, zegt ze, wij is eigenlijk jullie. Ik zeg, daar bij jou zit de computer aangesloten op een tuinslang. Ja, dan zegt de zoon, waarom dat? Ik zeg, omdat ze wil surfen op internet. Ik zeg, en daarbij wil die trouwen vroeger op een woensdag. Ja, maar pap zegt, waarom ben je dan niet op een woensdag getrouwd? Ik zeg, als ik toen getrouwd was op een woensdag, vult mijn 50-jarige broeder op een vrijdag. En dan ken ik niet, want dan gewoon die kaarten. Ik ben zwaar, toen ging ze gaan drinken. Een briefje geschreven, ik ben naar de kroeg, ben over een uur terug. PS, ben ik over een uur niet terug, lees dit briefje nog maar een keer. En ik denk, wat zwaar, nou hoe is taxi? Taxi gebeld. Komt de taxichauffeur, ik zeg, meneer de taxichauffeur, heb je hier nog plaats voor 2 bakken beer en een shawarma shuttle? Maar natuurlijk, meneer, zegt er. Ik deed de kofferbak open, ik zeg, bleh. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems.